die lui lopen. Ja, die daar staan. Ik hoef er niet meer op, ik ben er al een keer op geweest hè, hier in Moer. Ja, maar ik zal heel eerlijk zeggen, ik had het echt ik had het niet in de gaten. Ja, je kunt toch niet alles in de gaten hebben. Je ziet ook zoveel mensen. Ja, dat Hè? klopt. Dat klopt. En hoe lang is het geleden? Ik denk 2 of 3 jaar geleden. Kun je dat niet meer herinneren? Jawel, de grafsteen in de volière. Ja. Ja, de autootjes, de kevertjes. Ja. Maar wij hadden toen en daarna ook nooit meer iemand gezien die een grafsteen in de volière had. Nee, maar die staat er nog steeds. Ja? Ja. En hoe is het nu? Ja. Want volgens mij klaagde u had toen een beetje gezondheidsproblemen. Ja, aan de been, ja. Ja. Ik ben nu pas in mei geopereerd. En dit been, en dat gaat nog wel iets beter, maar dit been is nog niks. Ik heb toevallig vanmiddag een afspraak gemaakt. Met de dokter gebeld, of van het ziekenhuis. Dan doen ze volgende week een scan maken en dan wordt dit been geopereerd. Maar wat hebben ze aan dat been gedaan dan? Hebben ze kalk uit de vaten gehad. Ah, hoe doen ze dat? Ja. Dus nee, van hier tot en dan krabben ze dat eraf, eruit. En hoe gaan ze dan naar binnen? Bij de lies of zo? Ja. Oh, bij de lies. Helemaal, ja, van hier af hebben ze zo tot hierboven toe. Tegenwoordig doen ze zelfs al hartoperaties vanuit de lies, hè? Ja? Ik geloof het wel. Heb ik Dat me doet laten er wel, dat vertellen. doen ze wel iets. Hé, maar u steunt er wel op, Ja, op het been. maar ik zit ook, hè. Oh, ik zei dan. Ja, maar ik kan niet lopen. Joh. Ik ga maar van hier weer de weg. 20 meter, dan is het op. Met de adem? Of met de benen gewoon? Ja, met de benen. En dus aan de autootjes knutselen? Dat, Nee, ik heb toevallig vandaag alles verkocht. De auto's had ik vorig jaar verkocht. En dan had ik de onderdelen, had ik nog een heleboel. Die heb ik nog aan een jongen uit Millingen verkocht. Dus de garage is leeg nu? Volgende week, vrijdag. Daar gaat ook de brug eruit en zo? Nee, de brug niet. De brug niet? Mijn zoon doet dat nog wel een beetje sleutelen. Nee, die brug die doe ik maar niet weg. Maar dat lijkt me wel... dat Ja. lijkt me wel even een dingetje. Ja. Dat het allemaal weg Maar is. dat ben ik al bij 2 jaar. Al 2 jaar doe ik dat niet, haast niet meer. Dat ik niet kan. Zo, het is op. Ik heb wel een cafeetje klaar. Een cafeetje? Ja, daar heb je toch ook nog in gestaan. Ja. We waren we toe aan het verbouwen. Ja, maar dus Ja. het is helemaal af? Ja, een biaat erin, alles erin. Een biljart erin? Ja. Oké, Ja. oké. Nou, doen Maar we een beetje biaat en zo. Moet toch iets doen, hè? Maar dan is er ook aanloop? Mensen die Ja. komen biljarten? Ja, dinsdagsmiddag doe ik biaten en vrijdagsavonds. In het cafeetje? Ja, in het En café. wie komt er dan? Ja, vrienden hier uit Mook en een paar uit Goeswijk. En waar ik ook nog meer bejaarden. Bejaarden in de Noord-Limburgse Bond. Dus Dus u bent geen... u kunt wel een balletje stoten? ja, ik speel een gemiddelde van 2 ongeveer. Dat gaat wel. 3 banden of libre? Nee, gewoon liever. Gewoon libre. Ja, Ja. Ja. En dat clubje van mannen waarmee u biljart, is dat een beetje gelijkwaardig aan elkaar? ja. Sommigen wel iets minder, maar dat maakt niet uit. Hè. Het gaat maar om de bezig zit. En dan moet bijvoorbeeld de ene moet er iets meer doen dan de andere? Ja. Ja. Om het een beetje eerlijk te Ja, houden. maar het wordt wel verdeeld. Hè. Zeg maar over 25 beurten kun je een beetje uittellen. Wat zijn ze eigenlijk aan het doen? Nieuwe kademuur. Ja, de muur staat er nog, zie je hè? Ja. Die was te laag. En ja, de fundering was niet goed, weet ik het. Zoals op heel veel plaatsen langs de Maas, hè? Ja, helemaal, tot IJzer toe, van hieraf. Hè. Helemaal onder. Heeft u zich erin verdiept? In die, Nee, maar ik ga wel hier een dag kijken hier. Ik ga naar hier even. Hier kun je nog een eind kijken. Hè. Tot achter de kerk. Achter de kerk kun je ook nog. En dan sta je eigenlijk op het midden van tot dat witte huis. Hè. Ja, daar helemaal erachter met die rode En pannen. dan zeg maar van hieraf in het midden, dat is de kerk, daar kun je ook nog, een hoop zien. Maar, want u zit met uw huis, Pal, pal aan de weg, ja. dus niet zo ver van de kade af. Nee. Dus heeft u wel eens water gehad? Ja, ik heb een oud huis, hè. Allemaal water in die nieuwe huizen. Ik heb nog nooit water in de kelder gehad. Niet? Nee. Dus aan de overkant hebben ze de kelder tot bovenaan vol en bij mij naar niks.
Dus de nieuwe huizen hebben meer last van water dan bij... Ja. We minder aan de overkant en de rechtsweg. En nog wel zeker 30, 40 meter hebben we nou water in de gallen. Ik heb, nee, buurman ook. Die huizen zien ook van na de oorlog. We hebben allemaal, het water was 14 dagen hoog staan. Hè. Ja, ja. Dan hebben ze de kelder vol. Maar bij u geen druppel? Geen drup, nee. Is dat dan zo degelijk gebouwd? Ja, ik denk het wel. Ik denk wel eens een dikke muren. En van welk bouwjaar is uw huis? Van 1906. Van 1906? Ja, dat is oud. Ja, Maar wel degelijk. maar degelijk. Toen konden ze het nog. Dus op het moment dat mensen zenuwachtig begonnen te worden in de buurt, dan zat u lekker rustig Ja. met... Ja, ik heb wel pallets in de kelder gelet, maar ik heb er geen druppel in gehad. Pallets stonden er nog in, van 93. Heeft u er een mening over? Over dat er nu weer nieuwe kades hoger aangelegd worden? Denkt u dat het nodig is? Ja, hier had je het niet veel gescheeld, hè. 10 centimeter, dan was het overheen. Ja? Ja. Nou doen ze hem iets hoger. Ja, of het moet. Dooromlijk niet, hè. Het zit overal leeg. Ja, nee, maar iedereen heeft er wel een mening over. Hè? Is het Ja. nou nodig of niet? Die berekeningen zijn soms vaak niet dat je er geen soep van kunt maken. Zo ingewikkeld. Niemand snapt het nog. Maar ik denk toch wel dat het nodig is. Ja? Hè? Ja. Met, Ook al regent het niet. nee, maar er kan er wel een bij komen van tegenwoordig. Hè? Ja, als het regent, dan regent het flink. Ja, dat er flinke bijen komen, ja. Ik ga het er niet zo gauw over hen, maar kan wel, hè. Ja. Ja, Maar elke dag bent u hier te vinden. ja, gewoon iedere dag even kijken. En de rest van de dag? Als het sleutelen niet meer gaat? Ja, ik doe een beetje puzzelen. En bejaarden, hè. Ja, volgens mij toch nog wel redelijk serieus. Ja, een beetje fietsen. Maar qua biljart, dan kunt u een beetje tegen uw verlies? Ja, let eraan. Ja, ik wil wel winnen. Ik doe wel serieus bejaarden. Dus, ja. Anders moet je maar een keer komen kijken, hè. Nou ja, oh wacht. Ik weet niet of dat hem gaat... wacht, die kan niet. Als wij nou even... Dat kan nog niet. Oh, een beetje chauffeur kan nog niet, hè. Niks aan de hand. Nee. Wanneer moet het af zijn? Nou, 15 oktober klaar moeten zien. Oh, Maar hij is in het begin een beetje tegengevallen, geloof ik. Hè? maar is dit het laatste stukje? Ja, die muur liep tot hier, zie je, hè? Ja. En dan daarheen. Nou, hier was ook wel een laag muurtje. Nog voor een halve meter. Maar ik weet niet of ze daar verder gaan. Is er veel weerstand geweest in het dorp? Tegen Ja. het verhogen van de... Ja, die mensen die hier wonen, hè? En vooral aan die kant. Want die wouden ze nog bomen neerzetten, weet ik het. Dat gunst dan, want daar staat geen ene boom meer. Hè? Oh, die Ja, bomen zijn ja. ook allemaal... Die Ja. hebben ze allemaal weggehaald. Daar stonden er nog 2, die hebben ze daar neergezet. Die staan hier echt vooruit, zie je, hè? Nog voor de brug. Er staan 2, één zo, zie je, hè? En ja. Die knot... Ja, die knot wel liggen. Serieus? Ja, die hebben ze, ik denk in januari of zoiets. Hebben ze, Hier recht vooruit. Ja. Achter- die hebben ze voor de er al brug weggehaald. Die stonden voor dat ene huis. Zo met dat spitse dak. Dan stonden die net achter de muur. En die hebben ze even verplaatst. Het zal ook een leuke operatie geweest zijn. Ja, ja. Even een boompje verplaatsen. Kost een patiënten, maar iets hè. Die stonden nou bij de oude veer, waar vroeger de pont was. En hier hebben we Oh, ook dat nog- is waar die auto staat. Ja, dat was de oude Was daar veer. vroeger een pontje? Ja, tot een 1 jaar hoor. Hoe lang Hier is... stonden er ook, ja die is al lang weg, ja, die pont. Die pont is weg toen de A73 kwam. Toen is die pont ook weggegaan. Ja, hoe lang is dat geleden? Ja, ik denk gauw 30 jaar. Ja, misschien wel langer. En dit was dan het pontje van Moog naar? Katwijk. Is dat Katwijk? Ja.
Katwijk en Gelderland. Nee, Brabant. Brabant, ja. En achter die brug, daar is Gelderland. Ja, En hier is Limburg. we komen net van Molenhoek af. Dan, Oh. Ja, daar kom ik ook vanaf. Ik heb het bij Eieren. dus geboren in Molenhoek. Wie? U. Nee. Nee, omdat u zegt van ik kom van Molenhoek af. Ja, daar kom ik nou vanaf. Oké. Heb ik eieren gehad. Hebben ze het geld meegenomen. Zet ze een bokkenwagen met eieren. Met een putje met geld. Putje weg. Wat, nou net? Ja. En die kwam die boer. Dat is een boer daar. Die zei, ja, we zijn net meegenomen zitten. Had hij gezien. Zijn we er niet er naartoe? Nee, toen was je al weg met de auto. Er zat een tientje in, zei hij. Nou ja, zeg. Ja. Dat is toch wel heel triest, of niet? Nou, vind ik ook. Maar heeft u het zien gebeuren? Nee, die boer zelf. Die boer? Ja, die kwam er met de tractor aanrijden. Ik zei, hoe geld is weg? Hoe putje? Ja, zei, die hebben ze net weggehaald. Maar heeft die auto wel gezien? Hij had die auto gezien, ik heb geen auto gezien. Maar geen kenteken of niks genoteerd? Nee, ik heb niks gezien. Dat was al erg, hè? Heeft het dorp er veel last van gehad? Hier. Qua vrachtwagens of weet ik veel? Alleen de fietsers, hè. Kijk, die gaan daar wel naartoe, maar die kunnen er daar niet uit. Die zien zo terug. Het zit helemaal afgesloten. Komt nog allemaal via de Rijksweg. Ja, het is even klunen, Even klunen, ja. maar dan... ja, het is zo moeilijk om te meten of het zin heeft.